Onze buurt heeft ook dit jaar 6 finalisten. Het beste wijkproject wint de hoofdprijs van €50.000. De genomineerde buurten stellen zich voor op L1. De fietsbank moet je eigenlijk zien als het concept van de voedselbank. Wij geven gratis fietsen weg. Althans, mensen kunnen hier gratis een fiets verdienen door vrijwilligerswerk te doen. Zodat ze in ieder geval mobiel zijn. En voor wie is het bedoeld? Voor mensen onder bijstandsniveau. U moet denken aan mensen die €35 per week hebben aan etensgeld om uit te komen. Ik ga je even vertellen wat de bedoeling is. Jij komt vandaag de bandenplakcursus doen. Als je daar je diploma hebt, dan gaan we kijken voor een fiets voor jou. Die mag je zelf uitkiezen, passen we even of de goede maat is. Dan heb je je fiets verdiend. Joshua, een meisje is hier voor de cursus, bandenplakken. Ja, wij krijgen heel veel fietsen van bewoners van Maastricht. Maar ook van organisaties zoals Woonpunt, waar studentenfietsen blijven staan. En de gemeente Maastricht die dus heel wat fietsen ieder jaar zeg maar, overal ophaalt. Ja, dat zijn de weesfietsen en van de weesfietsen krijgen wij de sloopfietsen. Wat wij doen is, wij maken van 2, 3 sloopfietsen 1 hele goede fiets met nieuwe verlichting, werkende remmen, nieuwe banden indien noodzakelijk. Wij knappen die fiets dus helemaal op. En wie doet dat dan? En dat doen onze vrijwilligers, onze monteurs, die maken die fietsen. Het kan ook zijn dat hier een taakstraffer aan een fiets aan het werken is. Of iemand die bijvoorbeeld gedetineerd heeft gezeten maar terug in de maatschappij moet. Dus er zit wel heel strak. Zo ja. En dan helemaal rondom. En als je ergens bubbels ziet, dan weet je dat die duidelijk is. Dan zie je meteen waar die zit. Waarvoor heeft de Fietsbank Maastricht onze buurt nodig? De Fietsbank Maastricht ontwikkelt zich heel erg snel. De behoefte is heel groot, om maar een getal te noemen. Wij hadden de intentie 100 tot 150 fietsen per jaar weg te geven. Wij hebben nu in 15 maanden tijd zo'n 500 fietsen weggegeven. Dat betekent dat wij meerdere locaties nodig hebben. Dan moet je op meerdere plekken huur betalen, materiaal, vrijwilligersbijdrages, noem maar op, gas, water en licht. Het is heel belangrijk dat wij dit goed en stabiel neerzetten om een duurzame organisatie neer te zetten. De Fietsbank die geeft fietsen aan gezinnen die het niet kunnen betalen. Studenten kunnen hier ook aankloppen, maar dan is het niet gratis, hè? Nee, dat is correct. Studenten kunnen voor €50 een fiets kopen bij de Fietsbank Maastricht. Het is een laag bedrag, die fietsen zijn allemaal in orde gemaakt. Het is voor ons een belangrijke inkomstenbron. Wij zijn een ambi-organisatie, wij kunnen dus geen structurele subsidie aanvragen. En wij moeten dus, wij hebben een systeem bedacht om zelf inkomsten te genereren. En dat is de verkoop van fietsen aan studenten en leerlingen. Anseline, ben je klaar? Ja. Kom maar. Alsjeblieft, bij deze je diploma. Dan krijg je nog een reparatiesetje, want je kunt het nu, dus mag je ook je eigen banden plakken. Dan gaan we nou een fiets uitzoeken. Ja, dit is hem. Prima!